Dit is Nyunsu Sranang. Institutionele versterking is cruciaal voor Surinames gas- en olietransitie, staat in een VN-rapport. Wereldbankgroep pompt miljoenen in Caribisch fonds. Ook Suriname komt in aanmerking. Jurist Van Dijk Silos ziet bij duo Simons Rusland geen passie voor Suriname, maar passie voor de coalitie. Commissie Staatsbegroting rond voorbereidingen af voor behandeling begroting 2026. CBVS heeft uitbetaling KKV verwerkt, zegt Sherwin Valies, directeur van het ministerie van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, SOZAVO. Baitali eist dwangsom van 1 miljoen Surinaamse dollar per dag in zaak tegen staat. IMF-beoordeling is positief, maar waakzaamheid en productiestimulering is geboden, zegt minister Adeline Weineman. Krasalco heeft voor het eerst meerkoppige directie. President Simons beëdigt 4 nieuwe ambassadeurs. Santokki werkte aan presidentiële garde van 2000 man, aldus Sergio Gentle. Abu Jones reageert op uitspraken gedaan door Ronnie Brunswijk in een interview met de media. Dit is Nyunsu Sranang. De uitvoering van het meerjarig samenwerkingsraamwerk tussen de Verenigde Naties en Suriname heeft in 2025 belangrijke resultaten opgeleverd op het gebied van economische groei, sociale inclusie en klimaatadaptatie. Echter, structurele uitdagingen zoals beperkte implementatiemogelijkheden en dataknelpunten belemmeren verdere vooruitgang. Suriname bereidt zich voor op een belangrijke economische transitie door verwachte olie- en gasproductie. Er is een waarschuwing dat niet-transparante beheersing van olieinkomsten kan leiden tot ongelijkheid. Voor 2026 ligt de focus op het versterken van governance en digitalisering om de publieke sector te verbeteren. De VN benadrukt dat versnelling van deze aanpassingen noodzakelijk is voor een duurzame en inclusieve economische transitie. De International Finance Corporation, IFC, investeert tot 15 miljoen Amerikaanse dollar in het Caribbean Community Resilience Fund, CCRF, om economische groei, werkgelegenheid en klimaatbestendige ontwikkeling in het Caribisch gebied te bevorderen. Suriname is een van de 13 landen die hiervoor in aanmerking komen. Het fonds richt zich op middelgrote ondernemingen en infrastructuurprojecten en moet een financieringstekort van meer dan 22 miljard Amerikaanse dollar aanpakken. Het fonds kan nieuwe kansen bieden in sectoren zoals landbouw, energie en transport. Belangrijk is het aantrekken van privaat kapitaal om de afhankelijkheid van overheidsinvesteringen te verminderen. Deze investering kan leiden tot meer bedrijvigheid en werkgelegenheid in Suriname. Jurist Jennifer Van Dijk Silos ziet geen passie voor Suriname bij president Jennifer Simons en vicepresident Gregory Rusland, maar wel voor hun coalitie. Volgens haar moet de Republiek Suriname boven persoonlijke en politieke belangen staan. Ze pleit voor eerlijkheid bij benoemingen en noemt nepotisme, waarbij ongeschikte familieleden op posities worden geplaatst, een probleem. Ze wijst op de dochter van oud-president Chan Santokki als voorbeeld van onkwalificeerde benoemingen. Van Dijk Silos betreurt ook het feit dat Simons haar broer Reynold, een expert, niet benoemt in het kabinet uit angst voor kritiek. Met de behandeling van de staatsbegroting 2026 heeft de Commissie Staatsbegroting op 12 juni 2026 gesprekken gehouden met ministers en hun staf. Dit vormde de afronding van besprekingen met vaste parlementaire commissies. De commissievoorzitters presenteerden belangrijke bevindingen over uitdagingen en beleidsvoornemens van ministeries, zoals sociale voorzieningen, gezondheidszorg en onderwijs. Ministers gaven uitleg over hun prioriteiten en benodigde financiële middelen. De minister van Financiën besprak vragen over het begrotingsbeleid en belastingheffing. De gesprekken leverden waardevolle inzichten voor de begrotingsbehandeling op 15 juni 2026.
De aanwezige leden tijdens de vergadering waren doctorandus Rabindre Parmesar, voorzitter, doctorandus Asiskumar Gayadin, Silvana Afonsuwa, doctorandus Ronnie Asabina en doctorandus Jeffrey Lau. De ledenmeester Ebu Jones, Ivanildo Plein, Ronnie Brunswijk, Ines Panay en Dr. Steven Reeme hebben de vergadering als toehoorder bijgewoond. De regering en aannemingsbedrijf Baitali en Faith zijn in gesprek om het stilgelegde asfalteringsproject van het Hogerhuisstraat en Slangenhoutstraat op te lossen. De Van het Hogerhuisstraat is een primaire weg die onder het beheer van de Wegenautoriteit valt. Maar het ministerie van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening heeft voor deze weg een aanbesteding gehouden voor de totale rehabilitatie van de weg, welke verwikkeld is in een rechtszaak. En door aanhoudende regenbuien is de situatie heel erg slecht geworden. En na afstemming met het ministerie hebben wij dan besloten om spoedwerkzaamheden in te lassen op de slechte delen van de weg. Dus het gedeelte tussen de Lennieweg en Slangenhoutstraat wordt geheel geasfalteerd. De weg naar Slangenhoutstraat wordt opgevuld met asfalt en ook de resterende delen van het Van het Hogerhuisstraat wordt ook opgevuld met asfalt. Die gaten worden aangepakt omdat we dan niet echt structureel kunnen werken vanwege de rechtszaak. Toch? We hadden gepland om die werkzaamheden binnen 2 kalenderdagen, althans 2 avonden af te ronden. Maar tijdens de asfaltwerkzaamheden op vrijdagavond heeft het heel erg hard geregend, waardoor het asfalteren moeilijk is gegaan. Dus nu wachten we even op wat gunstig weer, zodat eerst het weggedeelte droog wordt en daarna geasfalteerd wordt. Ik hoop dat het donderdag of vrijdag of zaterdag afgerond zal worden. Zodra het droog weer is, kunnen we alle werkzaamheden hervatten en dan afronden. Baitali-directeur Farsi Kudabaks zegt dat er nog geen concrete afspraken zijn gemaakt, maar dat er een constructieve dialoog is. De overheid moet een rechterlijk vonnis uitvoeren dat het project opnieuw beoordeelt, terwijl de Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank IDB dreigt met het intrekken van financiering. Baitali heeft ook een rechtszaak aangespannen om de dwangsom van de overheid te verhogen. Kudabaks benadrukt dat een snelle oplossing belangrijk is, vooral voor de gebruikers van de wegen. De rol van de IDB moet ook duidelijker worden. De zaak tussen Baitali NV, Kuldeep Singh Infra NV en de staat Suriname over de aanbesteding van infrastructuurprojecten is nog niet opgelost. Baitali NV had de laagste bieding, maar het project werd aan Kuldeep Singh Infra NV gegund. Baitali stelde dat haar inschrijving onterecht ongeldig was verklaard en spande een rechtszaak aan. De rechter gaf Baitali gelijk en bepaalde dat de gunning ingetrokken moest worden. De staat besloot niet in hoger beroep te gaan. In januari 2026 spande Baitali NV opnieuw een zaak aan tegen de staat en verzocht de kantonrechter om de dwangsom te verhogen naar 1 miljoen Surinaamse dollar per dag, omdat volgens het bedrijf nog altijd geen uitvoering is gegeven aan het eerder gewezen vonnis die nog in behandeling is. Het Internationaal Monetair Fonds, IMF, heeft een positieve beoordeling gegeven van de Surinaamse economie, die stabilisatie vertoont ondanks wereldwijde uitdagingen. Minister Adeline Weinerman is tevreden, maar waarschuwt voor aanhoudende risico's door de wereldcrisis en hoge importafhankelijkheid. De IMF is geweest, we hebben met ze gesproken, we hebben onze zorgpunten aangegeven, onze bevindingen. En we hebben gezamenlijk met hun gekeken naar wat er gedaan moet worden. En dus het was niet vreemd voor ons, dus dat zij toch wel een goede beoordeling. En zij hebben eigenlijk toegegeven dat ze ons willen helpen, toch, om door te gaan. Ze waren eigenlijk inderdaad content met het feit dat wij, want u weet, aan het begin dachten velen, we gaan IMF aan de kant zetten. Maar we hebben vanaf het begin gezegd, IMF gaan we niet aan de kant zetten. IMF was voor een programma, was IMF voor al. Toch, we hadden alle relatie met hun. We gaan gewoon door. En dat hebben we vastgesteld met ze. De inflatie is op dit moment is het nog redelijk goed. Onze koers ook redelijk gestabiliseerd.
Dat heeft natuurlijk, geeft ons natuurlijk een goed gevoel nu, maar wij zijn nog niet tevreden. En we juichen nog niet. Omdat wij weten dat het met alles wat er gebeurt in de wereld, dus dat wij onze koers, invloed zal hebben op onze koers. Wijnerman pleit voor economische diversificatie en ontwikkeling van toerisme in afwachting van de olieinkomsten. Verschillende ontvangers van de koopkrachtversterking, KKV, klagen over de vertraagde uitbetaling van de maandelijkse steun. Dit leidt tot financiële problemen omdat veel mensen afhankelijk zijn van deze overheidssteun. Enkele ontvangers hebben geprobeerd om geld op te nemen bij pinautomaten, maar hun tegoeden waren nog niet overgemaakt. Ze vergelijken deze situatie met eerder onder de vorige regering, waar uitbetalingen op tijd kwamen. Een zwangere vrouw zei dat ze geen geld had voor voedsel en hulp vroeg aan voorbijgangers. SOZAVO-directeur Sherwin Falis bevestigde dat de uitbetaling nog in administratieve afhandeling is bij het ministerie van Financiën en Planning. De KKV bedraagt momenteel $1.800 per maand. Ontvangers van de koopkrachtversterking, KKV, kunnen hun uitbetaling verwachten. Sherwin Falis, directeur van het ministerie van Sociale Zaken en Volkshuisvesting, meldt dat de Centrale Bank van Suriname de betalingen heeft afgerond en de gelden naar de Surinaamse Postspaarbank heeft gestuurd. De SPSB heeft de bedragen op de Monikarta's van de ontvangers verwerkt. Voor Monikarta-houders is $1.800 Surinaamse dollar beschikbaar. Ontvangers via andere banken worden maandag uitbetaald. Er was ontevredenheid over vertragingen, maar Falis legt uit dat een storing de tijdige verwerking heeft beïnvloed. SPSB bevestigde via sociale media dat de KKV-gelden zijn gestort op de Monikarta. Staatsmijnbouwbedrijf NV Grasalco heeft voor het eerst een meerkoppige directie benoemd tijdens een buitengewone algemene vergadering van aandeelhouders. Johan Seymour is de nieuwe president-directeur, met Berto Sampi en Jerne Noordzee als respectievelijk operationeel en financieel directeur. De nieuwe directie moet de bedrijfsvoering en continuïteit versterken. Ook is de Raad van Commissarissen vernieuwd, met Marlon Coutinho als president-commissaris. Minister David Abiamofo gaf zijn vertrouwen in de nieuwe leiding. Seymour heeft meer dan 17 jaar ervaring in de mijnbouw en Sampi werkt sinds 2006 bij Grasalco. President Jennifer Siemens heeft 4 nieuwe ambassadeurs van de Republiek Suriname beëdigd en hen aangespoord om het belang van Suriname voorop te stellen in hun werk. De ceremonie vond plaats op 12 juni 2026, waar de president het belang van krachtige diplomatie benadrukte. De ambassadeurs zijn Gilbert Antoine van Lierop, Marokko, Ashna Kanhai, Zwitserland en VN, Stefanus Meijer, Israël en Stefanus Noordzee, Argentinië. Het is me een bijzonder genoegen u allen te beëdigen vandaag tot buitengewoon en gevolmachtigde ambassadeurs van de Republiek Suriname bij bevriende naties, als ook multilaterale organisaties. Met deze beëdiging vertrouw ik u, ambassadeurs van Lierop, Kanhai, Meijer en Noordzee, de veelzijdige taak toe en daarmee de samenhangende verantwoordelijkheden om de Republiek Suriname te vertegenwoordigen op uw respectieve standplaatsen. Het is belangrijk voor Suriname om de bilaterale banden en onze vertegenwoordiging op internationale fora te blijven bestendigen en versterken. En dat we daarvoor bekwame vertegenwoordigers aanwijzen die waardige vertolkers kunnen zijn van de prioriteiten en aspiraties van ons land. Vereenzelvigt u zich daarom primair met Suriname. Dat is uw eerste taak, uw eerste vertrekpunt. Het Surinaams belang. In dit verband noem ik hier expliciet het versterken van politieke, diplomatieke en bestuurlijke relaties gebaseerd op respect voor onze soevereiniteit en territoriale integriteit, wederzijds respect en wederzijds voordeel. De nodige verhoogde inzet van onze economische diplomatie.
middels het bevorderen van handel en investeringen die bijdragen aan duurzame diversificatie en groei in Suriname. En het uitdragen van Surinames unieke identiteit, daarbij benadrukkend onze diversiteit in cultuur, uitzonderlijke natuur en biodiversiteit. Het beste resultaat wordt derhalve verkregen uit gezamenlijke inspanning en onder andere de overheid, het bedrijfsleven, maatschappelijke organisaties, als ook met de personen van Surinaamse afkomst in de plaatsen waar u zult werken. Ik roep u allen op om deze samenwerking te omarmen en te versterken. Met deze bijzondere verantwoordelijkheid wordt van u verwacht een diplomatie welke assertief, resultaatgericht, betrouwbaar en tegelijkertijd vernieuwend is. Het is ook uw taak om de groeiende potentie van Suriname te etaleren, mogelijkheden van samenwerking te bevorderen en nuttig aan te wenden. En hiertoe bestaat er een Suriname factsheet en die factsheet dient u regelmatig te raadplegen. U bent alle een instrument om de sterkte van Suriname dwars door de dynamische mondiale geopolitieke ontwikkelingen van de dag te presenteren. Ik roep u dus alle op om in nauw overleg te zijn met het hoofdkantoor, gericht op consistente afstemming en weloverwogen standpuntbepalingen ter zake actuele en soms bijzondere en gevoelige onderwerpen. Het is ook van groot belang dat de inzichten van de regering met betrekking tot regionale en mondiale vraagstukken op de juiste wijze worden gepresenteerd en vertolkt. En hier zou dus elke persoonlijke opvatting plaats moeten maken voor nationaal belang. President Simons wijst op de noodzaak van sterke bilaterale relaties en effectieve vertegenwoordiging. Zij verwacht dat de ambassadeurs zich inzetten voor politieke, economische en culturele doelen en benadrukte dat ze als constructieve partners moeten optreden in de internationale gemeenschap. Sergio Gentle beweert dat voormalig president Chan Santokki tijdens zijn regering een presidentiële garde van ongeveer 2000 man wilde oprichten. Dit was bedoeld voor zijn bescherming en om inlichtingen te verzamelen. Gentle zegt dat de plannen verder gevorderd waren dan geruchten en dat er politieagenten uit het Korps Politie Suriname, KPS, voor deze eenheid werden aangehaald. Hij waarschuwt dat democratisch gekozen leiders ondemocratische acties kunnen ondernemen en dat staatsrechtdeskundigen de presidentiële macht wettelijk moeten beperken. Gentle koppelt dit aan zijn ontslag en zegt dat de rechtsstaat in gevaar is door vertragingen in zijn zaak. ABOP-leider Ronnie Brunswijk heeft in een interview stevige kritiek geuit op de NDP, de regering en president Jennifer Simons. Hij beschrijft een gebrek aan communicatie en vertrouwen binnen de coalitie en verwijt NDP-parlementariërs oneerlijkheid. Hij noemt de NDP gangster NDP en zegt dat zij niet hebben geholpen in de kwestie Bronto Somoharjo. Brunswijk vindt de regering Simons-Rusland traag en zegt dat belangrijke beslissingen niet gezamenlijk worden genomen. Hij benadrukt dat ABOP niet verantwoordelijk is voor het beleid en vraagt om meer invloed. De situatie binnen de coalitie lijkt onder druk te staan en het is onzeker of zijn evaluatie na 16 juli zal leiden tot echte veranderingen. NDP-parlementariër Ibu Jones vraagt zich af waarom coalitieleider Ronnie Brunswijk veel kritiek heeft op de Nationale Democratische Partij, maar toch in de samenwerking blijft. Jones vindt dit hypocriet en zegt dat hij zo niet zou kunnen werken. Brunswijk heeft zijn eigen manier van uiten, maar wat hij zegt komt vaak anders uit. Jones is het niet eens met Brunswijk dat hij niet verantwoordelijk is voor het beleid van de regering. Hij benadrukt dat politici verantwoordelijkheid moeten nemen. Jones ontkent ook dat de NDP-fractie Bronto Somoharjo heeft beloofd geen verslag uit te brengen. Adeline Wijneman heeft een aangifte gedaan tegen activisten Maisha Neus en Judy Denning wegens smaad en laster, wat vragen oproept over de ruimte voor kritiek in Suriname. De zaak hangt samen met Wijnemans vorige functie bij het Bureau voor de Staatsschuld en is politiek gevoelig.
Eerder verloor Wijneman een civiele rechtszaak tegen Neus, waarin de rechter oordeelde dat scherpe uitlatingen over de staatsschuld binnen het publiek debat thuis horen. De nieuwe aangifte wordt gezien als een poging om kritiek te smoren. Dit roept de vraag op of publieke functionarissen moeten worden beschermd tegen scherpe kritiek of dat het recht op vrije meningsuiting gewaarborgd blijft. Uit de ontwerpbegroting voor 2026 blijkt dat het financiële budget voor het kabinet van de president in Suriname zal stijgen. De totale uitgaven nemen toe van 979,8 miljoen Surinaamse dollar naar meer dan 1,16 miljard Surinaamse dollar, met een stijging van bijna 184 miljoen Surinaamse dollar. Personeelskosten zijn de grootste uitgavenpost met 829,2 miljoen Surinaamse dollar voor 2026. De uitgaven voor goederen en diensten stijgen naar 254 miljoen Surinaamse dollar. Kapitaaluitgaven verhogen naar 36,5 miljoen Surinaamse dollar en 67 miljoen Surinaamse dollar is gereserveerd voor renovatie- en bouwprojecten. Voor digitalisering is 80 miljoen Surinaamse dollar beschikbaar. En het onafhankelijk kiesbureau krijgt 10 miljoen Surinaamse dollar. Volgens het Internationaal Monetair Fonds, IMF, blijft de goudsector van Suriname achter bij de verwachtingen, ondanks de economische groei. Problemen zoals smokkel en lagere productie beïnvloeden de goudproductie negatief. Terwijl de niet-grondstoffensector met ongeveer 4,4% groeit, blijven de bijdragen van de goudsector ver achter. De goudsector is belangrijk voor exportinkomsten en de betalingsbalans. Het IMF pleit voor meer transparantie en betere monitoring in de sector. Ook moet Suriname niet alleen op olieinkomsten vertrouwen, maar bestaande sectoren zoals de goudindustrie beter beheren voor duurzame groei. Minister Stanley Suropawiro van Grondbeleid en Bosbeheer, GBB, heeft aangegeven dat burgers die grondhuur hebben omgezet naar eigendom niet benadeeld mogen worden door juridische onduidelijkheden. De regering heeft vastgesteld dat er ernstige juridische vraagstukken zijn met het eerdere conversiebeleid, wat heeft geleid tot een herziening en beoordeling van besluiten. Iedereen die een grondconversie heeft gedaan, dat ze hun gelden terugkrijgen. Maar ik denk dat die allen hier was en die vraag gesteld was over degenen van wie de grondconversie niet afgerond kon worden. Dus daarover ging het in feite. Dus dat die personen dan hun gelden terug moeten krijgen, omdat die grondconversie bij hen niet is afgerond. Dus het gaat niet om degene die waarvan de grondconversie helemaal is afgerond. Want dat is al afgerond, dus dat is dan al in feite is dat niet teruggenomen kan worden. Personen die al hebben betaald, maar wiens procedure nog niet klaar is, worden per geval beoordeeld. Als een traject niet door kan gaan, zullen betaalde bedragen terugbetaald worden. De herbeoordeling is bedoeld om een juridisch, houdbaar en eerlijk grondbeleid te creëren. De afdeling Kapitale Delicten, KD, onderzoekt de inbraak waarbij 11 chemicaliën, cilinders met kwik zijn gestolen van het politiebureau Geiersvlijt. Tot nu toe zijn er geen verdachten aangehouden. Het team heeft alle politiefunctionarissen en brandweerpersoneel van de betreffende locatie verhoord, evenals medewerkers van de afdeling fraude. Het is mogelijk dat er binnenkort aanhoudingen volgen en het onderzoek moet uitwijzen of politieambtenaren betrokken zijn. De beveiliging van het terrein is onvoldoende, met een kapotte omheining en geen poort. De politie roept de gemeenschap op om verdachte activiteiten met kwik te melden aan de afdeling Kapitale Delicten of het command center op nummer 115.
Volgens De Ware Tijd heeft de Verenigde Staten het diplomatenvisum van Xaviera Yesurun ingetrokken vanwege een strafrechtelijk onderzoek in Suriname naar vermoedelijke corruptie. Hierdoor mag Yesurun niet langer in de VS blijven en moet zij het land verlaten. Ze heeft haar ontslag ingediend bij de Organization of American States, OAS, waar ze chefstaf was van secretaris-generaal Albert Ramdin. Haar vertrek was blijkbaar al voorbereid. Ramdins leiderschap wordt bekritiseerd, onder andere door beschuldigingen van nepotisme. Er zijn ook spanningen tussen de Amerikaanse vertegenwoordiging bij de OAS en Ramdins team, met interne kritiek via een WhatsApp-groep. In haar verklaring benadrukt Yesurun dat haar vertrek niets te maken heeft met haar functioneren voor het werk van de organisatie. Ze uit haar teleurstelling over het gebrek aan erkenning van het vermoeden van onschuld in haar zaak, die volgens haar politiek gemotiveerd is. Yesurun blijft zich inzetten voor het onderzoek en noemt haar vertrek in het belang van de OAS, zodat de focus kan liggen op democratie, rechtsstaat en mensenrechten. Secretaris-generaal Albert Ramdin van de Organisatie van Amerikaanse Staten, OAS, heeft het ontslag van zijn adviseur en kabinetschef Xaviera Yesurun met spijt ontvangen. Haar vertrek is het gevolg van het intrekken van haar visum, wat volgens Ramdin niet haar schuld is. Ramdin respecteert haar beslissing en benadrukt dat Yesurun heeft aangegeven dat haar terugtreden in het belang van de OAS is. Hij waardeert haar bijdrage en wenst haar veel succes en sterkte toe. De regering Simons-Rusland heeft aangekondigd dat Suriname vervroegd leningen heeft afgelost bij de Pari Club. Dit lijkt positief, maar de achtergrond laat zien dat Suriname in 2021 hulp nodig had vanwege ernstige financiële problemen veroorzaakt door Bouterse van 2015 tot 2020. De schulden stegen dramatisch, waardoor herstructurering noodzakelijk werd. Ik heb geconstateerd dat er gezegd wordt van het is een lening aangegaan door regering Santokki die regering Simons aflost. Er is ten eerste geen sprake van een lening bij regering Santokki, maar het was een lening van regering Bouterse. En ten tweede, er is geen sprake van aflossing. Omdat we geld lenen om een geleende geld te betalen. En het geld dat geleend is tegen hogere rentes geleend. Dus relatief meer geld nu af te betalen in vergelijking met wat er af te betalen was. Ik begrijp dat men door bepaalde aflossingen, zoals die VRI, die was ook niet nodig om nu af te lossen, dat men dan een soort vrije hand wil hebben op de financiën. Want als je nog geen afbetaling hebt van leningen, dan is die vrije hand er niet. Dan kun je niet doen wat je wil, hoe je het wil doen met de financiën. Dus dan is er een bepaalde vorm van beperking. En ik denk dat men dat wil doen. Maar dat is een suggestie. Het is zeer suggestief. En zolang ik dat ook niet concreet kan bewijzen, ga ik dat ook niet claimen. Maar het suggereert wel in die richting dat men zaken aflost, oftewel met geleende geld betaalt om straks de vrije hand te hebben. Omdat u, zoals u weet, de comptabiliteitswet is uitgesteld. Ik was persoonlijk voorstander van een implementatie in fases. Zoals lid Lau ook heeft gepresenteerd in het parlement. Maar wat er nu is gebeurd is dat we een uitstel hebben van 2 jaren. De huidige regering prijst zichzelf voor de aflossingen, maar zij maakt deel uit van de politieke erfenis die leidde tot deze problemen. De echte prestatie zou zijn geweest om deze situatie te voorkomen. Er is een duurzaam systeem nodig voor hervorming van het onderwijs. Dit werd besproken tijdens het Nationaal Onderwijscongres op 9 juni 2026. Experts benadrukken dat er structurele oplossingen moeten komen om fundamentele veranderingen in het onderwijs te realiseren. Voor een succesvol systeem zijn goede leeromgevingen, waardering voor leraren en toegang tot onderwijs essentieel. De kwaliteit van onderwijs hangt sterk af
van goed opgeleide en gemotiveerde leraren. Samenwerking en collectief denken zijn cruciaal. Er moet een keuze worden gemaakt voor het juiste onderwijssysteem dat past bij de behoeften van Suriname. De Nationale Assemblée, DNA, heeft goedgekeurd dat 3 voormalige politieke ambtsdragers in staat van beschuldiging worden gesteld volgens de wetgeving. Dit betekent dat het Openbaar Ministerie, OM, zijn strafrechtelijke onderzoeken kan voortzetten. Dr. Hugo Fernandez Mendes legt 2 stromingen in het parlementaire debat bloot. Tevens vraagt Mendes zich af of Interpol ooit heeft aangegeven dat de vervolging van voormalig minister Hoefdraad politiek gemotiveerd is. Ik denk dat er 2 scholen zijn. De ene school die leest gewoon de wet. En die zegt, de WIPA, en daar staat in dat de procureur-generaal een kort gemotiveerd verzoek moet voorleggen. Vordering heet dat in de juridische taal. Om tot vervolging en verdere opsporing te kunnen overgaan. En dat het parlement absoluut niet nader mag onderzoeken, dus inhoudelijk mag onderzoeken of de vordering inhoudelijk gegrond is. En aan de andere kant wil het parlement zich kunnen buigen over de vraag of deze wet of deze vervolging al dan niet politiek gemotiveerd is. Daar zie je dus de 2 kampen en de 2 interpretaties. Want wat is nou precies politieke vervolging? Interpol zou hebben gezegd dat er sprake zou zijn van politieke vervolging. Nou, de vraag die je moet stellen, die je zelf moet stellen, heeft Interpol dat ooit gezegd? Ik ben gaan zoeken en ik heb niet gevonden dat Interpol in welke bewoording dan ook heeft gezegd dat in deze casus sprake zou zijn van politieke vervolging. Het enige wat ik heb gevonden is dat Interpol in een korte, niet nader gemotiveerde verklaring heeft gezegd niet mee te werken aan het op de internationale opsporingslijst plaatsen van dit verzoek. Hè? Dus het is het verzoek om een bepaald persoon te lokaliseren. Maar waarom ze daarop niet zijn ingegaan, dat hebben ze niet gezegd, voor zover ik weet. Dus ik vermoed dat een heel aantal mensen ervan uitgaan dat Interpol dat heeft gezegd. Terwijl het enige wat te vinden is dat de advocaten van de heer Hoefdraad aan Interpol kenbaar hebben gemaakt dat zij van mening zijn dat er sprake is van politieke vervolging. Dus dat is in de eerste plaats. Volgens mij, voor zover ik kan nagaan, heeft Interpol deze uitspraak niet gedaan. Minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid sprak op de 114e Internationale Arbeidsconferentie van de ILO. Hij benadrukte het belang van sociale dialoog, bescherming van werknemers en een mensgerichte aanpak bij digitalisering en kunstmatige intelligentie. Vertegenwoordigers van de ILO-lidstaten komen in Genève samen om thema's zoals werk in de platformeconomie en gendergelijkheid te bespreken. Misikaba stelde dat technologische vooruitgang sociale rechtvaardigheid moet bevorderen. Hij noemde de aanpassing van de Wet Arbeidsadviescollege in Suriname en de ratificatie van belangrijke ILO-verdragen. Ook is er aandacht voor kinderarbeid en ontwikkeling van een nationaal arbeidsmigratiebeleid. Verder pleitte hij voor internationale arbeidsnormen voor digitale platformwerkers en steunde hij innovatie voor duurzame ontwikkeling. De tripartite delegatie in Genève bestaat uit Glenn Pirot, waarnemend directeur arbeid, Kamlesh Ganesh, VSB en Marcia Klumper, Ravaksuur/C47. De Surinaamse televisiestichting STVS heeft richtlijnen gegeven over het vertonen van WK-wedstrijden in de horeca. Het is toegestaan om wedstrijden aan reguliere gasten te tonen en om gratis uitnodigingen te versturen. Echter, commerciële evenementen waarbij bezoekers moeten betalen om de wedstrijden te bekijken,
zijn niet toegestaan zonder toestemming. Horecazaken die zulke activiteiten willen organiseren, moeten vooraf contact opnemen met STVS voor meer informatie. Passagiers in een toestel van Suriname Airways, SLM, raakten op 7 juni 2026 in paniek toen de landing op de Johan Adolf Pengel International Airport JAP op het laatste moment werd afgebroken en het vliegtuig opnieuw opsteeg. Het betrof vlucht PI 993 van Amsterdam naar Suriname. Beelden op sociale media tonen het vliegtuig dat de landingsbaan raakt en vervolgens weer opstijgt. Luchtvaartdeskundigen noemen dit een go-around, een normale veiligheidsprocedure. De situatie zorgde voor spanning, vooral omdat het dezelfde datum was als de herdenking van de vliegramp van SLM-vlucht 764 in 1989. De reden voor de go-around is nog onduidelijk. Uiteindelijk landde vlucht PI 993 veilig. Het Openbaar Ministerie, OM, krijgt voor 2026 een begroting van $256,7 miljoen Surinaamse dollar, voornamelijk voor salarissen en personeelskosten. Van dit bedrag gaat $206,9 miljoen Surinaamse dollar naar lonen en $22,4 miljoen Surinaamse dollar naar sociale premies, wat bijna 89% van de totale begroting vertegenwoordigt. Er is een uitbreiding van het personeelsbestand en behoefte aan specifieke functies voor wettelijke taken. Voor operationele werkzaamheden is $20,7 miljoen Surinaamse dollar gereserveerd, terwijl slechts $2,5 miljoen Surinaamse dollar voor investeringen beschikbaar is. Daarnaast zijn er programma's voor de professionalisering van de organisatie met $1,575 miljoen Surinaamse dollar beschikbaar. Het OM verwacht in 2026 29,3 miljoen Surinaamse dollar binnen te krijgen, voornamelijk uit boetes. Het ministerie van Grondbeleid en Bosbeheer, GBB, heeft 128 miljoen Surinaamse dollar nodig om rechterlijke uitspraken met financiële gevolgen uit te voeren in 2026. In de begroting is echter slechts 32 miljoen Surinaamse dollar opgenomen. Dit is een verhoging ten opzichte van 23 miljoen Surinaamse dollar in de vorige begroting. Er zijn ongeveer 25 vonnissen die financiële verplichtingen voor de staat met zich meebrengen, met de meest urgente zaken die samen 55 miljoen Surinaamse dollar vertegenwoordigen. Het ministerie kan niet garanderen dat alle uitspraken tijdig zullen worden uitgevoerd, omdat de beschikbare middelen onvoldoende zijn om alle verplichtingen volledig te dekken.